niet zo voor rijmen. Ik kan dat ook niet, dus ik heb dat eigenlijk wel een beetje gepikt. Maar het waren nog iets serieus. Oh, gaat daar vreugde die in de bad komen? Nee, dat is een brief al aan de fiets. Oh! Ah, Dat was toch goed? Dus ik wou nog eens iets serieus tegen. Dat was toch iets serieus? Dat was ook serieus. Aangezien dat ik eigenlijk zelf ook nooit een bom heb gehad of zo, ben ik eigenlijk wel blij dat ik hier op deze feestje mag zijn. Ik vind het wel plezant, ook al stond ik hier op dat. Ik weet ook dat jullie allebei heel belangrijk zijn voor de Sarah. Dus dat is voor mij ook. Ik wens jullie dus een heel lang gelukkig leven samen. En die met dat is onder elkaar nog goed soigneren. Ik moet kijken. Oh, nee, ik ken hem wel. Dat is ook een goede. Ja, ik heb hem weer een hond geswaaierd. En dan kan ik dat Duits moeten nemen.